deze tas. Ja, in deze tas doet men het spul van de sauna. Want je zit in een wellnesshotel, in een saunahotel. Hey. Hoe lekker is dat? En skiën en naar de sauna. Wat wil mee zo meer? Het is een skihelm, die is van Tante Fina. Die mag nog helemaal Tante Fina, ja? En met al je foute briltjes. Baby. Hoe stek je hierop? Ik doe lekker hierop. Dan pak ik deze. Gaan we even zelf Een oren. Hoi. Ben je weer cool? Gaan we even de oren. Dan wil ik de helm op. Ja, helm kan je dan ook. Weet je hoe dat stiert? Nou, zo komt het kleren, inpakken van kleren, hè? Goeie helm. Zit het goed? Ja? Mooi. Sasje ook er nou uit. En dan spring ik aan. Ze neem je nee-outfit binnen. Tada! Wat vind je ervan? Wat is er aan? Oh, dit is wat ik nog vast, hè? Nou ja, dit is dus de outfit waar ik in skiën ga.